Hallo, bent u daar? Ja, altijd al geweest. Is te veel gevraagd om erbij te kunnen horen. Heel uw leven is te veel gevraagd. Misschien moet ik de vergeetpil terug beginnen nemen. Nee. Ik was 6. Ze vloekte en barstte uit in woede tegen mij. Dat ik de oorzaak ben van al het ellende in haar leven. Dat ik de reden was dat hij is weggegaan. Dat ik er niet had moeten zijn. 12 jaar later wil ze nog steeds niet weten hoe het Ik ga met mij door, ik gaat. ga. Tete staat in de micro. Ze is er nooit geweest voor mij. Mijn bestaan betekent niets voor haar. Vergeet uw medicatie niet te pakken. Ik ben een probleem in haar ogen. Altijd al geweest. Waarom? Waarom was ze niet bij mij? Liefde. De enige brandstof dat mij in leven houdt. Ik zou uren in haar ogen kunnen staren en niets zeggen. Haar hart verwarmen. Meest onschuldige grijsblauwe oogjes. Oh, sorry koning, ik wou u niet laten verschieten. Wat is er eigenlijk gebeurd? Niks. Ik wou gewoon zeggen dat ik er naar uitkeek deze weekend. Hè. Hey, Evelien, alles goed? Hé hey man, maak je nu druk om je. Het gaat leuk worden. Wij gaan het leuk maken. Toch? We gaan het weekend een beetje plezier maken, of wat? Hallo, Evelien! Hallo. Klein beetje! Beetje. Hallo. Ik heb gehoord dat hij alles heeft geërfd. Oeh, wat is er misschien met zijn... Dood, man. Allebei. School. Goed. Bent jij ziek in je kop, of wat? Je beide ouders verliezen in een auto-ongeluk. Dat is alles behalve goed. Hier, ze. Oen en Co. En? Je er klaar voor? Voor ons jaarlijkse weekendje? Out alone in the woods? Oeh. Zie jij maar dat je het wc-papier niet vergeet aan te vullen. Vorig jaar heb je gat nog moeten afkuisen aan giftige blaren. Gast. Zie maar dat jij genoeg wc-papier bij hebt. Voor traantjes af te vegen. Vaste routines en herhalingen hebben mij apathisch gemaakt voor veranderingen. Gelukkig heb ik Pim. Hij heeft geen hoge verwachtingen in het leven. Alleen een beetje eten en af en toe affectie en liefde. Spijtig genoeg mis ik deze zelf in mijn leven. Het gebrek aan liefde heeft voor een leegte in mij gezorgd, die alleen maar groter wordt. Zou Mike zich nu ook zo beginnen voelen? Tuurlijk niet. Hij kent geen verdriet. Hij is zijn ouders nooit geapprecieerd. Hij was niet altijd zoals dat hem nu is. Hij was mijn beste vriend, waarmee ik elke dag samen mee ging spelen. Een grote broer, iemand die voor mij opkwam, iemand die... Fuck. Nee! Iemand die ik meer had dan mezelf. Hey, Koen.
nieuw? Is het nu dat je dat kan? Ja. Mag ik ook eens? Ja. Ja. Thanks. Dat is vallen, hè? Moet je een balans houden. Is het klaar? Ja. Okay. Wacht eens even. Ik ken u al lang, hè, Koen. En wij zijn goede vrienden, maar de laatste tijd... Ik herken u gewoon niet meer. Je bent niet meer zoals vroeger. Zo vrolijk. En normaal. Ik begrijp, je kent ze al lang, hè, maar ze zijn gemeen tegen u en ze pesten u. Waarom gaat je nog met hen om? Hey Koentje, wat heeft Lina maar tegen u te zeggen? Gewoon, allee, oeh. Chill, Koen, chill. Ik lach maar met je man, relax. Rustig. Nee, ik kan je gewoon zeggen dat ik echt uitkijk naar dit weekend. Echt waar. Het beste van alles, hè. Dat voor u nu al begint. Kijk. Bedankt om langs te komen. Zoals je waarschijnlijk al weet, hebben twee gasten vandaag Koen zijn broek omlaag getrokken. Weet jij van iets? Ja, dat is wel erg wat er vandaag met de Koen gebeurd is. Maar heeft Koen niet verteld wie dat was? Nee. Hij heeft niks verteld tegen de directie. Ook niet tegen mij. Waar waren jullie toen het gebeurde? We waren eigenlijk net te laat om hem te helpen. En we hebben ook niet gezien wie dat was. En hij heeft ons eigenlijk ook niks verteld. Doe maar. Hoe kan dat toch? Je weet dat hem niet veel vrienden heeft op school. En dan deze allemaal. Hoe sta jij er trouwens voor, Mike? Het spijt me van je ouders. Het waren heel goede vrienden van ons, dat weet je. Ja, het gaat wel. Ik zit ook in therapie nu. Maar de nachten duren soms wel lang. Hey. Je weet dat je hier altijd welkom bent. Oké? Okay? Ja, graag wel. Maar bedankt voor het voorstel, mevrouw Van Dijk. Trouwens, om me laat vertrekken jullie morgen. Ground control to Major Tom. Ground control to Major Tom. Take your protein pills and put your helmet on. Ground control to Major Tom. 7. Commencing countdown, engines on. 3, 2, check ignition, 1. And may God's love lift be off with you.
Waarom drink je niet? Ben je helemaal naar hier gekomen om ice tea? Mak hier. Hey yo, yo, Mr. Alien! Yo, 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 Mr. No Pants! Hey mannen, stop daar eens mee. Heb ik u iets gevraagd, Killy? Laat hem gewoon gerust. Hey, ga je een nieuw pintje voor mij halen? Alsjeblieft. Hey! Ga zitten, ik heb u niks gevraagd. Ik vroeg het aan Oen. Hey! Hoe zit het? Zijn jullie ook nog doof geworden of wat? Ah wel! Die poetje! Headshot! Alleen Mike, ze gaan nu toch verklikken. Ik zal hem al kan neersteken. Best het zwijgen, zeg maar allemaal. Ja, gewoon doen. Kom op. Come on. Het is nu of nooit. Doe het. Man. Waarom stop je? Come on. Nee, Koen! Nee!